proosten, dan heb ik het alsjeblieft niet fijn. Welkom allemaal, wat fijn dat jullie allemaal hier aanwezig zijn. Nu gaan we de talkshow doen. We hebben hier een hele gewaardeerde gasten voor me. We hebben heel veel vragen te stellen en heel veel gaan we ook wel lachen. Want het doet hem ook wel tussendoor genieten natuurlijk, toch? Dus, welkom, mijn naam is Sarah Araya. Sarah hebben jullie mij ook wel de meeste kennen natuurlijk. Ik heb hier gasten, maar dan gaan ze ook weer staan school, zo zal ik het voorstellen. Dan komt het. Ja? Oké. Oké, mag ik de volgende zien? Yes. Kunnen jullie dit heel goed zien? Dit is gewoon een paar weken geleden die we teksten elkaar wisselen. Als jullie dan heel goed kijken, ziet jullie dan de tijd. Die staat 2 uur 's nachts. En daaronder zien jullie ook wel op door, maar ik heb het bewust dan niet gekozen, want jullie gaan ook wel schrikken. Want om deze project te gaan echt tot zover te krijgen, hebben we echt nachtdienst op gewerkt, hè? Dus ik heb tegen Geertje gezegd, nee, rustig aan, ga maar even slapen. Mag ik de volgende kijken? Yes. Maar, Shukore, we zijn echt vandaag tot zover gekomen. We hebben ook wel bij de intro ook wel verteld. We hebben een paar jaren hiervoor keihard gewerkt met verschillende instanties, ofwel met de verschillende individuen die ze interesse hebben. Maar Shukore, waar komt dat eigenlijk vandaan, Shukore? Weet jullie? Want het is niet een nieuwe concept. We hebben bewust ervan gekozen dat we weten ook wel zeker dat dit project gaat echt succesvol gaan worden. Want we hebben eigenlijk hiervoor ook gedaan. In Ghana, een paar jaar geleden. En die heet My Journey. En toevallig, die gast hebben we ook hier bij ons vandaag. Vanuit Ghana helemaal. En we are going to helemaal back to the roots of Shukore. We can see Mr. Iram. Welcome. Thank you. And we're happy to have you here. It's a pleasure. Thank you. Okay, can you tell us something about yourself, please? Do you have a mic? Yes. Can you tell us about yourself and something about my journey and how was the effectiveness of this game? Yes. My journey. Okay. So for me, I'm from Ghana. I'm the CEO of a game company called Letty Arts, which is one of Africa's first full-time video game development company. We make games based on superheroes of Africa, and so we have an African superhero universe called Africa's Legend. So you can check us out, lettyarts.com. And we are also big on serious games, where My Jolly falls. So the My Jolly project was a project that was started by our Gigi here. We call her Gigi. So the Gietje was too difficult for us to pronounce. It's like, hey, call me Gigi. So I think back in 2017, we met Gigi with the Web Foundation, I think then, and they wanted a game to educate the youth, the Ghanaian youth, on sexual reproductive health issues. So we got in touch and we created this amazing My Jolly project that was deployed to about 2,000 young youths in
a suburb near Accra. And it was just something like this, a very remote place with issues like this. And the impact has been remarkably amazing. Yeah, so we are really happy that has grown to become Shokre, and I'm meeting all wonderful people here, and it's been very, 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 very impactful for us. So the team back home are excited, and they send their greetings to everyone here. Thank you very much. So that's why we know dat gaat Shukore ook wel echt perfect zou zijn. Want we hebben echt die als een pilot voor My Journey is wel geweest. Dus dan zien we ook nog dat van deze My Journey, dan gaan we naar de volgende, naar deze logo van Shukore. Zo mooi is dat, hè? Nou, dus vanuit Shukore hebben we heel veel dingen gedaan. We hebben samengehouden, we hebben samen gelachen. Nou, tussendoor Rosie ook wel, die hoort erbij natuurlijk. En tijdens de film moet ook wel komen natuurlijk. En bij Shukore hebben we ook wel een kleine film gewoon hiermee laten zien. Dan komt hij zo. Zo ziet eruit eerst onze, zoals jullie vandaag gezien hebben. كسب بيجي تاك دور نركدي تاك دور ساعات حمو شرو توي لكن عايزين تحب إذا خايف من سوق يزارني Zo, hebben jullie allemaal gezien? Hoe lastig Milka is, hè? Maar ik ben benieuwd naar die vader. Is de vader hier voor Milka? Even laten zien. Waar is de vader? Oké, Milka is de laatste van mij. Nu ben ik kijken. Nou, als jullie daar in deze film zien, het is wel echt zo best wel moeilijk om zoals een jong opeens onbedoelde zwangerschap zwanger raken en de familie die niet ondersteunen natuurlijk bij iedereen, bij elke cultuur die hoort erbij ook. Want het familie wil ook wel natuurlijk niet zijn dochter opeens gewoon zwanger raakt. Het is gewoon echt heel veel moeite daarmee. Dus bij deze hebben we ook wel een hele ervarende meid hier naast mij, die echt in haar leven veel meer, net als Milka, een beetje gedaan heeft. Even voorstellen. Even, kan je daar jezelf anders in voorstellen? Ja, my name is Tax. Ja, mijn naam is Tax. Ja, ik ben Eduarda. Ik heb nog een andere zus. Gaaf, wat een mooie naam. En hoe oud was jij toen jij kind kreeg? 16. 16 jaar oud en heeft zo'n kind gekregen. Oké. En كمين يشجرك ينيرو كمين يرو عند أول عايشي تمرتي حجة قبل الله يحكي؟ يا أوكي كمين يرو سكندرنا. ما بافكار رايح تقولي كمان حكي الله ربع فيديو ولا إنه عندك فوت عدان شيء مثل نتعدي أمزعتي حارسة كفيد ما يسمى قلنا عدين برتنا في عين برن حاستي حوي عين برن كبير إنه حق الضربة ما يدوش ولا حتى تقبل يتخلني هاجن يعني كل نجار كتريو هي طريقة هذا لك ولا حتى تقبل يتخلني هم هاي لا تخيل لك ولا حد يقدر يلقاها ولا تقبل يتخلني ها بعدين فاني تعلم تدرس مبسوط حتى تتكلم يرناهين يعني ولا عقل تخيل كل هو في نروح ناس بعد مرة ما حس يقدر الناس اللي ما حس يقدر ألقى أمس عليه تقدر أنا حتى لا ساعد ما زي ما أنا تتعامل بس لما تشوف أبسط كل زين أنا حاجة بس كان يقول ولا عم كم ولا عم لو خاب تعمل كبير
نعيب تعمل Ja, het AMI. Zie je dan, als we dan over de volgende pagina laten zien, dan kunnen we echt met z'n allen een herkenbare foto hier kan zien. Die zegt daar, zo moeilijk is het niet. Gewoon een tijd-efficient indelen. Maar is dat überhaupt logisch? Dit is echt een hele herkenbare foto, hè? Want dat is ook wel wat Titi heeft wel net benoemd. Dan ben je op zo'n leeftijd, dan word je opeens heel veel wordt verwacht. In verantwoordelijkheid komt ook wel ineens bij jou. En ze hebben ook geen netwerk, geen familie, in alles. En dan wordt het gewoon extra. Maar Titi, انت تتخول مع الشورس كم زي تزهلو سي تطبقوا مقنالي وتطبقوا حلف كوني تجيزي حجة تمن سكترية خلاص يا انت تزهلو بالك بعمي فما استزهلو نم عزي ما يمشي بعد حضرتها أول حضرتها تزهلو نيرو أقول عنها بس مجمرة ما أقول حضرتها تهلي نسيك إنه زهنا نقر عمل في الجسم يا سيستجير بس تخبر على اللي بتحرقنا عليك خير على اللي تزفل النيرة أي متناسقون يا أنا خلي يخرجون عنها من يكره حق الله وحش ولا يكون ما سيد لنا عقومتها سلهم بينا يعني ما يصير يا ولا تأجز دم يفتحون السلات اللي يكونوا قل توصلوا لعبنا قاعد مجمرها تقول ذا اللي كان جهال حجي واحد إنفورماسيس لازم نريستان هذا إنفورماسيس تزفلون النيرة Ja. حوالي Ja, en denk je dat het Chicorée voor deze taak kan vervoelen? Dat ik nu echt wil nog een Chicorée, met zo'n goede حجز نجار كني. Ja. تخيل عن Chicorée سي، ناس informaties welke school نجار تتكلم تخيل على تري. Ja, بدعم Chicorée هنشكون كن ديس بدعت ما بلي بدعي ولا يتصاوت نيرة يقلا بدعم يتكلم يلي حسب أنا ما نسيت. وكلنا نجار حرينا سأقوله. زغنا نعمل حجز سكستجر لك هتجبر لك هتداني سنة هتجبر لك أنا مش بدي لك أسد هتجبر لك وكل حاول تسأل لك هاي حسب أنا شو كوري إيش زغنا سأل كيف تصادها في الله أوالد ولا زين تحت مثل بحد جوسي ولا بمرة أوالد ولا تصادها لون بس إحنا درست هذا على لون حبري تحصل زغنا سي أو تتعرف سوق حبري تحصل Nou, ik hoop dat allemaal gewoon dit luisteren. Ik ga even deze kort samenvatten wat ze zei. Zij zei dat de Chicorée nu bestaat, geeft eigenlijk ruimte voor voor alle vrouwen vooral, dat ze informatie krijgen. Vooral, oké, wat doe je dan? Hoe kan je dan voorkomen om een onbedoelde zwangerschap te gaan raken? Of, oké, als het dan gebeurt, wat ga je dan ook nog doen? Want we hebben ook wel net gezien dat Mirka ineens, zij weet niet wat gaat gebeuren en zij gaat gewoon gelijk 's nachts gewoon op straat. En dat is echt niet goed, niet veilig ook. Dus Chicorée gaat wel dit aanbieden, dus zei je. Nou, top. Maar om dat ook wel te bereiken, we hebben ook wel iemand die culturele die gaan brug kan maken nodig. Een soort van gewoon een culturele mediator of sleutelpersoon, toch? En dit kunnen we ook wel bij de volgende pagina zien. Kijk. We hebben de afgelopen periode heel veel dingen gemaakt, dus veel activiteiten. Iedereen was gewoon enthousiast. En onder andere zien jullie ook wel op die foto culturele mediators, zeg maar, die ze zichzelf ontwikkelen. Hoe kunnen we dan eigenlijk de cultuur tussen Eritrea en Nederland te kunnen verbinden en het kloof echt verkleinen. Zodat mensen bij elkaar gewoon Nederlands ook wel de cultuur van Eritrea laten weten. En Eritrea ook wel andersom. Dus hier heb ik ook wel als een gast Moena. Moena, je bent ook wel hier echt een hele beroemde, hoor ik eigenlijk, van een paar vrouwen hier. Dus vertel over jezelf. Ja, ik ben Moena. Eigenlijk, ik ben in Eritrea geboren, in Saudi-Arabië opgegroeid. Ja, en dat hebben ook die mensen die uit Eritrea gekomen, omdat in andere landen moeten. En ik ben verschillende cultuur gezien en daarom als je begint 2016 heel veel moeders en jonge moeders krijgen baby's. Dan zeggen alsjeblieft ik wil graag een leven. Ja. Dat helpt, ik denk dat helpt wel, omdat het begin ook erger worden, veilig thuis bij komen. Die moeder weet niet heel veel die dan in Nederland
Nederlands is heel veel verschillen. Opvoeding of zwanger en bevallen. Weet je niet over heel veel dingen. Daarom ik begin alle mensen klopt mij door. Dan beginnen de groepje komen. Ja. Gelukkig ook Chocoré, omdat Chocoré zit GGD bij verloskunde en ja, het is kraamzorg ook. Ja. Dat begin ook te weten wat is de verschillen tussen Eritrea en Nederlandse cultuurverschillen. En die, wat weten wij en wat weten de andere mensen. Ja, daarom is, ik vind het echt leuk. Ik doe alle 7 jaar bij het werk. Ja, dus, ik vind het leuk om te weten. Chocoré ook een game. Sommige mensen schamen om te vragen. Ja. Toen ik ben terug naar Oyo altijd zeggen, Mona, vraag aan mij dit vraag. Oh ja? Ja. Ja, die wil graag niet en niemand weet wat zij is gevraagd. Ja. En zij wil graag antwoord krijgen. Daarom ik ga onderweg alle vragen van hun, dan vragen aan GGD of iemand anders. Dus حجة بليلة خسي شكوريسي سخط رايح نجي خاطر شكرك شكوري كل واحد زي ذاكر كيما Ja. شكوري أو لا حق زي Ja, Chocoré. Ja. Ja, mooi hè? Ja. Die game, het is het حتى de حقه بس كونسول zeker. Ja. Die game كري أخر اليوم. ده حركة توجه حتى ده حركة قرب different Ja, dan biedt ook wel eigenlijk, wat je zei is, biedt ook wel een ruimte om een taboe onderwerpen bespreekbaar ook nog te maken. Dus dat is wel fijn inderdaad wat je net benoemt. Nou, dus wat doe je dan de afgelopen, heb je daar iets gemerkt dan van al deze groep dat ze tegenaan lopen of die professionals die tegenaan lopen in de praktijk? Ja, wij zijn in een groep met veel samen, een groep elke 3 weken zaterdag. Als zwangere vrouw begin ik zie ietsje minder schaamte te vragen, meer informatie krijgen over SOA, over wat drink jij als je bent zwanger, wat mag niet, ja, wat mag wel. Ja. En dat met de video laten zien en alles, dat ja, gaat heel goed eigenlijk. Die helpt moeder ook. Ja, precies. En omdat ook wel kunnen we ook wel kijken, de afgelopen periode waren intensief bijeenkomsten ook wel geweest. Dat kunnen we ook wel bij deze volgende dia laten zien. Deze plaatje is wel genomen tijdens bijeenkomsten voor zwangere vrouwen. Bijeenkomsten, hier kan ze ook wel Vee iets aan ons vertellen. Even eerst jezelf voorstellen Vee, en vertel even ons kort wat jullie allemaal bij deze bereikt. Ja. Hi, ik ben Vee. Ik ben verloskundige en ik doe de begeleiding van de groepsbijeenkomsten samen met de Cultural Mediators. We hebben nu inmiddels 6 bijeenkomsten gedaan in één groep, waarbij we eigenlijk van begin tot eind van de zwangerschap, bevalling tot en met kraambed eigenlijk samen bespreken. En dat geldt zowel hoe het hier in Nederland gaat, maar eigenlijk ook hoe gaat het in Eritrea en wat zijn dan eigenlijk de grote verschillen daartussen. Dus we leren het 2 kanten op. Wat heb je dan geleerd van Eritrea? Wil je ons vertellen? Nou, SUA kende ik nog niet. Heb je nog gedronken? Nee, ook. Ik heb het nog niet gedronken, dat wil ik nog wel een keer doen. Maar nou ja, dat is eigenlijk ook, nou, dat is iets wat ik geleerd heb. Dat is bijvoorbeeld belangrijk. SUA is een drankje waarbij wat alcohol bevat. Dat is alcohol is niet de bedoeling dat je dat in de zwangerschap neemt. Dus ook als professional is dat best wel handig om te weten. Dat een vraag is die je moet stellen aan iemand uit Eritrea. Dat toch best gebruikelijk is dat gedronken wordt. Waarbij de kennis niet altijd is dat er alcohol in zit. Ja. Maar we hebben ook wel een paar dingen gehoord. Als ze dan bijvoorbeeld een moeder die net bevallen en die borstvoeding geeft. En toch als ze dan SUA drinkt. Dan wordt het makkelijker om het kind ook wel de borstvoeding makkelijk te krijgen. Dan wordt het echt die vrucht. Dat is de gedachte daarachter. Ja, en wat denk je dan daarover? مش عم عندنا نحس واسطة أبقى وبقول خير مش
شنو بك؟ Ik snap de gedachte wel, want in Nederland is dat heel lang geadviseerd dat ruim bier drinken is goed voor de borstvoeding. Totdat we ook wisten dat alcohol eigenlijk niet zo handig is bij borstvoeding. Ja. Dus die adviezen snap ik, dat wordt van familie tot familie doorgegeven en dat is iets wat gewoon gebeurt. Ja. Maar dat is daarom dus des te belangrijker dat we van elkaar weten dat die dingen dus gebeuren en dat er dus meer kennis over nu is, dat toch niet handig is om te doen tijdens de borstvoeding. Ja, nou mooi. En hebben jullie ook wel, wat heb je dan, wat kan je dan zeggen zeg maar na deze bijeenkomsten? Wat kan je dan in een kort zeggen, dit hebben we echt voor zeker bereikt? Wat kan je dan ook zeggen? Dat is een hele grote vraag, hè? Daar kan ik een heel lang antwoord op geven. Ja. Maar ik denk, misschien wel het grootste wat we bereikt hebben, is dat we meer kennis over Nederland en Eritrea aan elkaar hebben geleerd. Ja. Dat we een kring van vertrouwen hebben gecreëerd, waardoor er ook vragen in de groep gesteld durfden te worden. En we hebben elkaar ook gewoon leren kennen als persoon. Nog los van de bijeenkomsten, hier zie je bijvoorbeeld Miskat met haar breiwerk of haakwerk is het. Want we hadden het hier over, wat is jouw hobby? En wij vertellen ook over elkaar, van mijn hobby is haken en iemand anders had weer een andere hobby. Ja. Dus het is niet alleen maar informatie, maar het is ook elkaar leren kennen. Ja. Precies. Maar waar is bestraat? Abiat ja, gedaan, men gedaan, ja. بسرعة من خدنا على زحدان صار سرحت يا تودي أنا وداتو يا كان أنا عادي تودت عتودت لما يعجب نعم nee we gaan dus dit eten عشان راح جوز معي كان هاي العادي تودت عشان ja nou leuk maar tijdens deze bijeenkomst zie ik jonge dame maar denken jullie ook wel dit is gewoon een vraag van de publiek maar ik zie ook wel voor me hier een vrouw die in van kraamzus. Kan je daar iets over vertellen over die emotionele ondersteuning voor vrouwen? Zeg maar, bijvoorbeeld, vrouwen komen ze eigenlijk hier in de bijeenkomst en allerlei dingen gewoon leren. Maar hoe is over die vaderrol? Die vaderrol is natuurlijk net zo belangrijk. En als de vader de moeder niet kan ondersteunen bij het krijgen van de baby en bij de kraamzorg, dan heeft die vrouw het heel zwaar alleen. En zij heeft mensen om zich heen nodig die haar ondersteunen. Ja. En soms vertalen van de woorden die de kraamverzorgster zegt, of die de verloskundige zegt, maar ook dat hij ook verantwoordelijkheid heeft voor de baby en voor de moeder. Dat is zo belangrijk dat we ook mannen willen betrekken. En daarom is het ook belangrijk dat mannen deze game lezen en spelen. Want dan hebben ze ook kennis en dan weten ze wat hun verantwoordelijkheid is. Dus je zei dat als ze dan deze game spelen, kunnen ze ook wel hun rol heel goed gaan vervoelen. Absoluut. Okay. Als ze meer kennis hebben en ook hun verantwoordelijkheid nemen, kunnen ze ook beter in het gezin samenwerken. Ja. En een gezin kan pas goed functioneren als de man en de vrouw allebei daar goed in deelnemen. Zo, ik ben benieuwd naar deze game hoor. Allerlei vraagstukken heb je eigenlijk antwoord. Maar ik ben ook wel benieuwd hoe in Eritrea een moederschap en een vaderschap loopt. Ik zie hier net in het publiek zeg maar een moeder uit Eritrea die zijn echt op een Eritreese manier opgevoed. Waar kan ik mama Saudi hebben? Ja. Even mama Saudi. كمي انتي نزح الجزر لو عكسي إرتراوي انتي تسمع لله بدل أخي عبتناي rol van vaderschap en moeder zijn op jonge leeftijd. حجاب عدنا تلمنا بوس راح مس بعد بيتو راح تنسي مرمرة وفلو أب كجابروش. Dus wat ga je dan ons vertellen hierover? لهم هذا عانت تسمع له عانت بنت عانت قالت مالو حقيقة يجي قلت رديت مالو سمعت مالو ما نتاي البارح
هيجي كنت تقول عقدتين هنقول لها ودوغال يقول لها كده كم سنة وطلع مثلا هيجي كنت أقول أنا اللي أقول عنكم من الحالة أنا أقيلهم كسر فورو بس ما يعني أتوس ولا سحمان حاط خلاص بتلاقي حاط سحماني تلاقي حاط مانيك كان بسمع أكيد Leuk, dus heel goed elkaar proberen communiceren. Ja, nee, top. Hoe ga je dan communiceren? Dan zien we ook wel terug bij deze film, denk ik. En de vaderschap-rol komt ook voor de volgende film, hoe eigenlijk je vaderschap bij de game moet in de game laten zien. In de game zien we ook wel deze film terug. Dit is een kort film. Om verder te kijken zegt hij ook wel spel maar van Chicorée. Want wij willen graag zien hoe Samson uiteindelijk die vader is geworden. Maar het is gewoon herkenbaar dat slaaploze nachten als je dan een kind hebt. Is iedereen mee eens? De kans is behalve van angst te worden. Ik zit te zeggen. Ja, maar Samson, waar is Samson? Samson, waar ben je? Waar ben je, Samson? Samson. Yes. كم يعبون مرات أبو تقول أنا خيركم كان. أنا أبو قراكم. قد أبو خير كابزين. يا كم أبو أنا. Who was it? معناته تفاضل بتعمل. بس زي كده صعبين. So أنا في ظروف فادر كنا إنساني. Je hebt eigenlijk die verantwoordelijk meegenomen van die vader. Ja. Ik ben benieuwd om de hele film te kijken trouwens, want hoe komt dat eigenlijk die vader überhaupt niet de vader zijn? Uiteindelijk komt het kind bij hem en hij heeft wel de hele verantwoordelijkheid meegenomen. Dus hoe dat loopt, die verhaallijnen, komt ook wel bij de game terug. Klopt dat? Oké, nou dankjewel. Maar om deze film allerlei gewoon echt heel goed te maken, er was een hele grote filmteam om de film te maken. Samen hebben ze heel veel ook wel gedaan, heb ik ook wel begrepen, hier en daar. We kunnen ook wel bij de volgende dia zien. Dus we hebben hier iemand die heel goed de filmteam kan besturen. Vertel eens even over jezelf. أنا داني إسبوع أبزناي فيلم تلما كان دايركتور نايتي صحفنا سانتا كان صراحة الحمد فيلم تلما أنتي يشتي يعني جزار ولت أنا حكم أبو علي أبو نجوا قدنا قاعد أبغى وقت فيلم ما يتأمر قول أبي نخاف اليوم فرح يعني أنا قبل حتى يوم بدأ قبل اللي كنت زين والله أنا عايز كمان قبل طيب كم سنة حجتي تزارو زانتاسي كم تاني جمبر تا ميتا تبغى أزيد إيش يعني أنا لما أخذ إيش يعني مالته حجي أختي أنا لسه أبو زغونة فيه أنا أبو كون لا يكون بمجرد سالم ما عندنا كون لا يكون اللي سامع ده حجي أكتي أنا قل سايد يوم مالته أنا زي نايت حاسة سليم تزورني نتوقع عبد زي بقول لك أنا شعبنا حدا أمين زبان نع صوت زبان سوري نتامين كذا بعد أزيز فوت أصلا حجي تأمين تسامسون بما تايم هارو في مالته أفكاري تنقول سلسلة وديك عبد اليوم مالته بس تقبل واحد شعور أنا مو ده تتعسى في مثلا مالته أبتدي سولة المسين شعور متى لمكة قلت شعت ورح من أبو خوت ذي كانكو أنتي قلعة أنتي أبشعت من زحق زاد اللي سنة كل زحق زاد نوع طبعا. Ja,
ስለዚህ አሞንጎ ዝነበረ uitdagingen en de ruzies en hoe loopt het de relatie en dergelijke, dan kan je dan wel bij die verhaallijntje dus zien bij de game. Ja, het is aan de hand op de film, op die game zullen ze aan die channel, om die zand had je kan zeggen van. Ja. Het is aan die na die hout maar dat ja niet hebben. Na je kan gaan zeggen van. Je tijd nog, het is aan die Rus aan een reina film keren, maar aan ik ook het is aan de hand is leveren aan een film keren maar dat is aan de een film had je حتى بين أنا شو عاد لنا. تايبان ترى ترى نجيبه تايبه يلو درج عارف زان تام استأجر كاشو تملس نقول تقول عاود سنة خوي إنه بزيد تقول أن سامسونج سلم تايو تاني سهرة طبيعي أو بقى سلم تاي سوي هو هذا اللي سهرة صار Kan ze مثلني je was eigenlijk bezig om wel aan het broodje en het eten in plaats van die vaderschapbrood te nemen, denk ik. Ik zie hier bij de plaatje, je ziet gewoon echt jouw lintje posen. Je was echt zo lekker druk bezig. Oh, ik heb mijn moeder die bezig. Ja, dat is waar. Oh, oké. En als we dan de volgende kijken. Ja, hier zien we ook wel Daniel aan het iedereen gewoon aan het sturen, gewoon vertellen wat moet ze doen. En hoe is het? Die was ook wel eigenlijk als directeur zeg maar daar. Dus hoe is het? كلها فينا عندنا حكينا حجي كتي أنا سميت الصحفي من كلها عندنا لا بحث عن سرقينا أبغى أحكي بس أو في اللغة أفرق من هذا الله سوي أزين فتن حجي زوج حسي كابيت مهري حجي كمي ولا الفيلم صريح من برجدا كن مع الخنزي أبو نقاط جبلتني ولا في كل نجارات ولا في كابيت لينكس كله كا أبغى أقول له حلو إيفنا يمتنا له يرسل لنا له كان قالوا ولا تيجي عشوائي أبغى ترمي ثلو وصوت يعني سمعت فيلم لازم أنا بالسمين ده نقرأ زانتا بقول أنا تعرف الفيلم بعمله Ja, nou, fijn om wel dat te horen. Maar ik wil ook wel echt, het blijft echt mij gewoon vragen. In die karakter van die verhaallijnen, je moet als Awet. En Awet was in een verhaallijnen, hebben jullie bij de game gezien? Die verhaallijnen eventjes heel snel. Ja, wie heeft gezien? Mag ik even? Ja? Wat heb je in welke karakter heb je gezien? Hoofdstuk 1 van Milka. Milka, en wat heb je daar gemerkt? Daar kwam Awet al in voor. Ja. Als een hele leuke jongen had ik het begrepen vanuit het perspectief van Milka. Ja. Ik vond het interessant om te zien hoe de communicatie loopt. Ik voelde heel erg alsof ik de vertaling in het Nederlands aan het lezen was. Ja. Van oorspronkelijk hoe het in Tigrinya gezegd was. Ja. Dat vond ik heel interessant aan dat stuk. Oké, nou fijn. En die karakter van Awet, heb je ook wel gemerkt dat hij een soort van playboy is? Of... Dat was het. Ja, ik ga naar de les, maar alleen wanneer ik daar zin in. Ja, maar als je naar hem kijkt, kan je dat wel voorstellen. Ik ken daar al een beetje. Ja, hij is ook wel een stoer jongen. Het is een hele stoere jongen. Dus Awet zie zeg maar snel, hij kan helemaal niet zien blijven. دائما عاود كوخم دي تعيش تبقى قال دايما يقولوا أجي ليش تيجي تزداد راسي طبعا كني سويت خطوة قبل أي شيء أقام أجي دايما كمزي أبو محمد هذا يعني درس دي مش عارف أنت دايما ورا لا ده حاجة أجي مصابة أي سكري لا بس يقول مصابة لا ده سكري واحد يقدر ماله ده كم يجري وقبله لا نابو بقول لك من الأساس بالكذا دي فلت كعب. لا ولا حاجة سوينا كذا. طب ما خرج لا ما ماشي يوم. صغير قليل مثلا. أجل واحد فرق ده توصل عشان واحد توصل كذا هو. هم يديروا توبع. لازم أنا خلنا نعيش فرق يا رب عندنا بركة زي شو. Henry, wat kan je dan aan het eind zeg maar vertellen wat deze game, Chicorée game, wat gaat dan inleveren voor onze Eritrese doelgroep zeg maar? Wat denk je dat het gaat inleveren? Kijk, ik jullie gaan gaan zien een game,
ولا نتيم حاجة كمان خوني فعلا أبحث منها عبيت بتي المهارة أكون تايك كميوت. دايس كا أنا حجي كنزي يحكوس محل الندى حجي زي زناعي كنزي دوبي وخيل سمعني زي كنا أنا خمسة حرستي دوبي أنا خيل سمعني أنا أنا عايز حجي نتوم أبي زلوا بدنا حلي فينا قوي أنا ما تزبز وزي حجي كنت تحت نفس الأحد ولينو بالملء نتوم بحجز متشنو نعنا ذكر لما أبي جمل كلاي عادي وقاعد سأسكم هاري هذا حجي تاني المجلس كان هذا يحسب شيء سلمت يعني دس بعد الجماعة كده نبغى أسكم هاري بعد حجي خليه أقول له كمزي يا حجي تعيش نعي كم داني دانو بيجي كمان يا رب زين مع ولدي ولا خبيجن نبتع نعي بس نقولتني كمزي له مو بس أعتقد قبل خلتني كلامي دلوقتي أبغى فيلم أنا فيلم قبل الصراحة جدا جبران كده حجي أنا أبسلت من الرقم يعني أبسلك ساعة من سنة سنة أنا حاجة خلت أعمل ذلك أقول لهم هذا سنتي سب سجلت أقول لهم اليوم إذا الصراحة كنت تقول الدرا سنة يعني مش هذا أقول له أنا مش كبير سوق مثلا سمعت خمس خونة مار له ولا له على مار هذا الدور ترجع كتعب كلامسي سنة تداولنا بحسب أكل صراحة مثلا مرتي أجي بزح له تخمس ليه حسب أنا ترى تكين لازم تلعب بيناي مرتي أتلوك تلبس قاع حجي إسرائيل للصوم عنا ترى نجيب تمزيج تلوم إذا قاعد رجله إذا خمس غير على لون تايلو لون تخمس تخ للصوم سبس نحن ناس كسكون ناخذ إذا دقيقة تصريح له إذا خمس خول يرو وإذا ما تجيب بس الصراحة يرو تقول يرو يلوم ترى يرومنا فيعمل يرقد الحركة نابز قرآن كله قول الحركة زي ترى كلام جوينا ولا تي على قول جوينا لازم هذا زين تعزلت لنا تتذكر في الوقت كذا Ja, nee, dat is een heel fijne boodschap. Wat hij zei is, het heeft wel de afgelopen jaren heeft wel eigenlijk doorzetting vermogen gekost. Ze hebben iedereen waarin het filmteam en bij de allerlei instanties, zeg maar, ze hebben eigenlijk in hun vrije tijd gewerkt. Dus op zo'n dag. Dus het is eigenlijk niet makkelijk altijd voor de afgelopen paar jaren gewoon continu op zondag bij elkaar zien in deze gewoon op zo'n manier krijgen. En hij hoopt ook wel dat voor de toekomst dat deze jonge Eritreanen dit kan gebruiken, zowel die groepen als de professionals, want het bedoelt voor beide. En hij zei ook wel gezegd dat op dit moment, hij zei ook wel dat hij spijt van krijgt dat hij dit game, zulke game, moet eigenlijk eerder kunnen. Dit is een beetje laat, maar soms is wel, is wel goed om iets later te zijn dan nooit, toch? Ja. Dus, dus daarom dat het van alle, het team van filmteam heeft zo van hard gewerkt om dit in een groep, in een game te krijgen. Zoals we ook wel eerder hebben gezien. Ja, en uiteindelijk wil ik ook wel aan Vee even nog vragen, want zij is hier vanuit het professionals perspectief. Ik wil ook wel van jou een boodschap krijgen. Wat kan je dan verder verwachten met het gebruiken van deze Chicorée game? En hoe gaan we ook wel verder zien in de werkelijkheid, in een praktijk, zeg maar? Kan je daar iets vertellen daar? Nou, ik denk dat die game echt een groot hulpmiddel kan zijn in een gesprek, namelijk. Want zeker als er geen tolk aanwezig zou zijn, dan zit je al met de taalbarrière. Maar die game kan natuurlijk mooi switchen van Nederlands naar Tigrinya. En je weet allebei ook waar je dan op dat moment over aan het praten bent. Plus de vertalingen die er gegeven worden, die zijn dan kloppend. Waarbij je de Google Translate als elkaar hoofd zit aan te kijken van waar heb je het nu precies over. En dus nu een goede informatiebron achter die vertaling gegeven. Ja. Ja. Dus het kan een hulpmiddel zijn om in het gesprek elkaar beter te begrijpen en ook kloppende informatie aan elkaar te geven. Ja, ja, nou fijn. En Vee, sorry, Moena. Wat kan je als eind voor je boodschap voor jou? Ik vind echt, Chicorée is echt, het is leuk omdat alle, ze
GGD en verloskunde en allemaal samengewerkt. En die spelen, die kan ook die mensen die schamen, kan vragen en alles. En is leuk ook bij inkomst, ook meer te leren, zeg maar. Advies aan andere mensen ook. Weet jij dat mensen ook leren van elkaar. Dan als je iemand weet die game, dan andere mensen advies geven. Dat te doen, of niet te schamen te vragen, je kan het zelf doen. Het is echt leuk. En, ja. Net als wat Danny gezegd ook. Niet alleen maar in Nederland, dan worden ook en andere in Eritrea, zeg maar. Dat kan ook die Eritreanen overal zijn. Ja, dus je wil graag ook wel in andere taal zulke game ontwikkeld zien, zeg maar, in andere taal. In andere taal, maar ook Tigrinya, ook Eritreanen zitten overal, zeg maar. Ja. In Duitsland, in Amerika, Canada en ook in Eritrea, Ethiopia. Dan kan ook die gebruiken om te weten het ja. En trouwens Daniel, is de game vanaf vandaag te downloaden, klopt? Ja, dat klopt. En kan iedereen dit downloaden? Iedereen, niet alleen maar in Leeuwarden, maar ook dus dan maar voor in Rotterdam en zo? tadi aku ke berdua penunjuk mobile itu sama dengan order triangle dari barang lo ada sih kita tergiat nabah jenabnet nabde akumna kayak itu aziz kategori aja nabne luar gitu aja mana tergiat nabne luar dulu dah lagi abne abne jual gitu mana tuh itu nabne luar dulu sudah zahji itu mah Rotterdam akan ada dulu khorwa khorwa kita yang jadi kudus sama jadi akhirnya tuh luar dulu sama sudah harus kodik ini tergiat satu Ja, dus hij zei, kan wel deze game overal download kan worden, dus in het hele Nederland. Maar er komt wel vervolgens in mei of zoiets landelijke lancering nog. Want op dit moment kan wel overal gedownload worden en gespeeld worden. Alleen het probleem is, het sociaal kaart is ingevoerd alleen voor Leeuwarden. Dus het komt straks in mei door de sociaal kaart van allerlei plekken. Dan kan iedereen het informatie die vlakbij hebt gewoon kan zien. Maar kan ze wel alvast nu downloaden en gewoon beginnen te spelen, toch? Ja, het is gewoon nul seconden bij dat staat van mij. En wat zou je doen? Dat ben je dat mag je doen. Dat is eigenlijk al de genade het uit kijken. Het is interessant, enthousiasme nu? Ja, kijk, als je toch naar kan even op leren dit, dan kan je even op leren gaan. Als je het zou je op leren leren wat het is, dan ga je met dat gaan. Ja, segala macam nak air sebagainya. En woorden atau boodschap betekent inderdaad dit. betekent maar het betekent dat ik misschien Korea dit kanaal die gaat naar Dimki. Ginhiji, nu met de Azië Korea's kan zitten ze gewoon Korea over de lucht te doen naar. Ja, nou dan ben ik ook dan die gewoon nu kan maar ook kan ze horen. Nou, het is naar de work, maar ja, we gaan kijken wie kan. Maar als we gaan naar Walo, we leven in Nederland, die familie is steeds dus van, maar dat is een familie is dus van. Maar als naar de Taiwan, die is Korea in Nederland, hoe ook gewoon dat ze gaan doen. Hoe is dat maar? Ja. Het is Nederland hoe laat is het? Wauw, dat is een goeie. Zij wil graag gewoon aankomende periode weer graag bij iedereen gewoon overal in Nederland wordt gedownload en gespeeld. En tijdens de boer ook wel mensen kunnen elkaar spelen, toch? Tijdens koffieceremonie ook. Ja, dan mensen bij elkaar komen en elkaar spelen. Nou, ja, zeg het maar. Zij zegt toen ik ben zwanger, ik ben alleen. En ik ben ook met veel mensen die ik ken dat ze zwanger worden. Zij is klein of niemand hebben. Bij inkomsten, wij voelen alleen maar als familie. Weet je, niet alleen maar informatie geven, maar iemand is achter jou, dus je bent niet alleen. En dat vind ik bij inkomsten heel leuk. Heel belangrijk, je bent niet alleen. Ja. Er zijn altijd mensen in je omheen. Ja, het is gewoon echt belangrijk. Nou, we zijn... من سياسي كان السؤال الثاني ولا تقول له حاجة بس بزحف قالوا لي حاجة سافر حاجة طبعا عبيد سوات ولا حاجة قلنا كمو خلوا يوم إلى الحساب على ما زال حسب لي ما لقيت حسب ثلاثة
نسوق وانسي كتصوت ولا مدقلكم خون أين جينا على مرة سادس كمزي عبد الزل تصريح لبس كمزي نص كفتقينا هن ببزغ كان يدران ببزغ نسي عبين أتبزي قدس إذا جيب كتصوت خون شكونا ورقة كمزي عبيد حجي بنتنا هنا بهلنا بنتنا نتحاسب بنتنا نقوم بنتنا مزارون سلتساعد ولا تعبيد بس عبيد الناس سلتساعد من ساعة رايس Ja, dus je zei het is eigenlijk belangrijk dat deze game niet alleen maar bedoeld voor jongeren, maar ook voor ouderen, voor vader of moeder. Het is eigenlijk, het geeft een informatie, die kunnen ze eigenlijk in hun omgeving ook wel kunnen delen. Dus het is gewoon van belang dat iedereen die mobiel hebben of een laptop of noem maar wat in het toetstel, dan kan gewoon downloaden zolang jij Tigrinya of Nederland spreekt. Dat is gewoon van belang dat je ook wel dit speelt, toch? Ja. Ja. Nou, dames en heren, hartelijk dank voor jullie aanwezigheid, alle gasten en voor jullie ook wel voor meedoen. We zijn klaar met onze prachtige talkshow. Ik hoop dat jullie ook wel genoten. Nu gaan we ook wel op zo'n manier onze programma voor vandaag ook wel beëindigen. Maar niet helemaal beëindigen. Het moet ook wel echt nog gevierd worden, toch? Met de muziek erbij. Wat vinden jullie? Ja. Wie heeft er zin in om te gaan dansen even? Dus we gaan gewoon zo meteen even met z'n allen even dansen. Even heel goed lekkere muziek en Trisha muziek genieten. Dan op zo'n manier gaan we beëindigen onze dag. Hartelijk dank. Eventjes nog. Daniel heeft wel een paar dagen geleden heeft een gedicht gemaakt. Hij wil wel een gedicht nu even aan jullie laten horen. Jou is het beste. Bij mij is het best. Ja. Het gedicht is trouwens toevallig in Tigrinya en Nederlands, zodat kunnen jullie ook wel begrijpen. Hanne. إذا كنت بسيب حاجة لازم نسرح بونس قبرته كيف تحكي على مالتي سأقول إذا الدنيا لا أبدأ أمي سأستمعت شيء قد ما تحت خلنا حتى بني أنا قل كم بدأ بسيب على الزوجو حاجة عن تقولين عن دبي صار كم إذا نقول ما مالتي حاجة تقولي بزعبي خلافنا فلما نقولي أنا مالتي عيني تخرجت كلامي كري كابتن تدريسة ثم عرضنا مسعي حلمي المسبار سقوطي كحيل لديتي مركب مستلاي قوة مرحي ترفيبة نزير أوتري حاجات ترفيبة لا يصحنا المسعي Ik moest mijn ogen openen om mijn omgeving te aanschouwen. Ik start gisteren om uit te zien naar de toekomst. Mijn dromen verwijzelijk door harder te lopen. Mijn behoeften verwijzelijk mijn instinct volgen. Ik heb een leider ontmoet, iemand die zicht heeft op wat ik niet zie. Ik heb steun gevonden voor morgen voor die toekomst. أنا جمر كوه تكلم حيل خمسة لني عدلات فترة بعد خمسة لني نخل خمس تجربة بيتني كلاتين عالم كذالي زلنا قديفة أبزي زلنا قديفة زي اللي كيدني صبر في والبخو نشتي تدلي مسعي حالي. Mezelf focussen op hetgeen ik heb opgestart, hiervoor kracht vinden, creëren voor mij van mogelijkheid, het vermogen hiervoor bezetten. Dat heeft mij in de praktijk geleerd mijn kunsten aan die wereld tonen. Mijn gaven niet waarderen en verlegen niet naar iets wat ik niet bezit. Ik heb iemand leren kennen die mijn innerlijk doorgrondt, die geeft om op mijn toekomst. بجلب حمصاص نايت سخول العزو مسبب نايت صباح أكل العزو
عتيسكن عرفي رأيت هاتيك صعب بعض وعدتي سمعت هاتيك نبض. De eerste lijn van de reis die ik zal afleggen, het fundament van morgen, mijn aandacht vestigen hierop. U heeft mij gezocht dat ik anker grijp om mijn visies te volgen. Ik voel mij verplicht hoe die mij vervolgens goed herkent. كمسكنك سنة كل نجار مسجاري تفضلي بنات العمر نيسدت عديقي نيسدت عدي بعلي مسكرة كل خكابن جزازي كيرا. Ik wil u danken voor alles aanvaard, mijn dankbaarheid als liefde. Mijn tweede moeder die ik heb gekregen na mijn vlucht, mij aanhoort in alle tijd voor mij heeft. كانت كنسغي بعنا تحمي فليت فترتي بغانزنا تنزوي شجرتنا نفتح وطرق أفسح لعلنا توي سجمتنا نفتح. Hoeveel wij vreemden zijn, bent u erg weggegaan met ons. Een bijzonder persoon die onze pijn voelt, voortdurend in de weer om ons te helpen in de uitdagen aan te gaan. Zij rent harder dan wij om ons problemen op te lossen. فليتي بالنسبة لي سدد هذا سكعنا وسعات عملنا خي تجربة مسكرة سبنا خي عزينا نفكرة كلنا جناحي فوري مزمرة كلنا جناحي فوري مزمرة. U bent speciaal zelf bijzonder, het resultaat van ons vlucht dat wij hebben geleerd, dat wij hebben leren kennen, steunpijler voor onze zwakkeren. U bent een voorbeeld en dat is zichtbaar. U bent een van ons, wij houden van u. U bent van alles waarin één liefde. نعم تفجرزو مع تأخيله فرد يتعرفي عين نظر له مسكر أنا لا يتحالف مسجد مسجد حضري نظري مختلف مسجد حضري نظري مختلف. Zo emotioneel zeg. Nou, dankjewel Daniel. Het is echt een hele mooie gedicht. Het is ook wel echt naar de waarheid ook wel in liefde voor ook wel. En het raakt ook wel echt enorm. Het kan zijn dat het als vertaald is, de manier waarop ik lees ook wel heeft veel minder gevoel, denk ik. Ik ben niet goed in gedicht te lezen. Maar ik hoop dat het goed opgevat. Maar Integrina is echt zo prachtig. Dus, nou ja, dus jullie mogen opstaan, even lekker genieten en nou ja, ik wil alles loslaten.